SVVV, de cool, de club, de kleuren. Welkom bij een nieuwe aflevering van Alles Hey is VVV. De aflevering van vandaag staat in het teken van de buurtbattle, die onlangs werd gestreden door diverse deelnemende groepen in de Roermondse wijk De Donderberg. In tal van buurten in een flink aantal gemeentes in Noord- en Midden-Limburg wordt gestreden om de VVV Buurtbattle. Maar wat houdt die buurtbattle eigenlijk in? De buurtbattle is eigenlijk een project dat samengekomen is door een aantal sponsoren, maar ook een aantal instellingen zoals via VVV, de maatschappelijke tak, de gemeente Roermond, de woningstichtingen die hier actief zijn, Wonen Limburg, Wonen Zuid, de Rabobank Roermond Echt, die zijn hier ook actief in, en de provincie Limburg. Die hebben eigenlijk een project ingekocht bij VVV, waarbij ze dus jongeren actief willen inzetten voor de wijk, maar waar ook jongeren actief in de buurt kunnen sporten. Dat geheel samen maakt eigenlijk de buurtbattle. Het is een battle. Een battle zegt een gevecht. Het gaat ergens om. Het gaat ook ergens om, ja. De teams zijn heel fanatiek, zeker op het gebied van voetbal, waar het eigenlijk voor de jongens het grootste gedeelte om draait. En ze moeten dus tegen elkaar voetballen, zo goed mogelijk hun best doen. Er wordt gekeken naar fair play, dus hoe is een inzet op het veld, maar ook buiten het veld om in de wijk. Dat telt allemaal daarin mee. En daarnaast moeten teams buurtbijdragers doen, dus klusjes in de wijk om nog extra punten te scoren. En uiteindelijk de battle ook te kunnen winnen. Voetballen levert punten op, maar het gaat vooral om de extra punten die je kunt scoren in dienst van je wijk. Zo zijn de jongeren in de Donderberg deze dag bezig met het schoonmaken van het wijkcentrum en er is een groepje dat de sporthal veegt. Ja, dit team heeft ervoor gekozen om inderdaad bij de sporthal schoon te maken. De teams moeten zelf aangeven van wat willen ze gaan doen in de wijk. Ik beoordeel of dat inderdaad goed is voor de wijk. Niet dat ze hun eigen tuin gaan omspitten bijvoorbeeld, maar het moet wel iets zijn waar andere mensen ook wat mee kunnen in de wijk zelf. Dus ik beoordeel dat van tevoren en is dat goed, dan mogen ze dat gaan uitvoeren. En doen ze het goed, dan levert dat punten op. Uiteindelijk is er een Limburgse finale en dan zelfs een landelijke finale. Alle reden om de handen flink uit de mouwen te steken. Er wordt hard gewerkt, als de camera erop gericht staat. De deelnemers vinden de buurtbattle absoluut leuk. Heel leuke organisatie. Ook kinderen dat ze lol kunnen hebben. En ook dat ze heel veel dingen doen voor buurtbijdragen. Zodat de mensen ook iets aan hebben. Is dat belangrijk, denk je, dat mensen iets doen voor de buurt? Ja, omdat anders is je buurt altijd veel en zo, maar dat hoort eigenlijk niet. Want eigenlijk horen we allemaal samen iets op te ruimen. Inderdaad, zo hoort dat. Super, die buurtbattle. Ja, leuk. Een beetje met je vrienden balletjes trappen. Een balletje trappen, maar vandaag moet je poetsen. Ja, dat is weer een nadeel, maar blijf leuk met je vrienden. En dat is precies waar het om draait. Met je vrienden leuke dingen doen die tegelijkertijd zeer gewaardeerd worden in de buurt. Er is veel belangstelling voor de buurtbattle. Een flink aantal teams doet mee en dat is sowieso positief voor de wijk. Al is de wijk natuurlijk voor de meeste deelnemers niet de hoofdzaak. Ja, de jongeren zijn vooral gelokt door het voetbalgedeelte. Dat is natuurlijk de grootste trekker waarin ze meedoen. Maar daarnaast, omdat het vorig jaar ook al is gelopen, heb ik uit de evaluatie kunnen zien dat teams het toch ook leuk vinden om buurtbijdrages te doen. Dus iets voor de wijk te betekenen. Ja, het blijft natuurlijk het voetbalgedeelte, de naam VVV eraan gekoppeld. Het blijft natuurlijk de grootste lokker om mee te doen. Maar ze zijn ontzettend enthousiast en zeker op het gebied van voetbal zijn ze hier altijd wel voor te porren, laat ik het zo zeggen.